Bun-bine e podcast de education. E podcast aqui tá traha cu facilidade de inteligência artificial, ou nos tá trata e materia biologia cu e tópico, genética. Nos alaga e adapta e contenido un tiquina nos ambiente trópico, caribense. Bota clapa escucha. Welkom. Jij hebt ons een heel bijzonder pakket aan documenten gegeven. Het is in feite een blauwdruk, een gedetailleerd plan om het vak genetica volledig op maat te maken voor leerlingen op de Antillen. Ja, en het is meer dan alleen een lesplan, hè? Zeker. Het komt met een best gewaagde claim dat je de geheimen van DNA kunt ontsluiten met een recept voor fungi en, geloof het of niet, een kapotte slipper. Haha, ja, die slipper. Vandaag gaan we die claim eens goed onder de loep nemen. Kan dit echt? Het is een fascinerende uitdaging. We hebben het over, 28 foto's van een lesboek, compleet met instructies. Precies. En als je erin duikt, zie je al snel dat de missie dieper gaat dan alleen maar genetica versimpelen. Dit gaat echt over de vraag, van wie is wetenschap eigenlijk? Ja, precies die vraag. Is het iets abstracts uit een lab ver weg? Of is het iets dat je kunt zien en voelen in je eigen achtertuin? Nou, dit materiaal kiest voor dat laatste. Oké, laten we dit uitpakken. Ik ben echt heel benieuwd hoe dit in de praktijk werkt. We gaan samen kijken hoe deze aanpak die complexe wereld van erfelijkheid niet alleen begrijpelijk, maar vooral ook eigen probeert te maken. Waar wil je beginnen? Laten we bij het begin beginnen. Toen ik door de documenten bladerde, sprong er meteen één ding uit. De centrale metafoor voor DNA zelf. Ja, die is de kern van de hele aanpak. Vertel maar, wat was je eerste indruk? Nou, het is briljant in zijn eenvoud. In plaats van te beginnen met, je weet wel, dubbele helixen en ingewikkelde moleculen. De abstracte theorie? Precies, wordt DNA uitgelegd als het receptenboek van je lichaam. Net zoals een kookboek met recepten voor fungi, stoba of Keshi-jena. Dat beeld blijft toch direct hangen? Absoluut. Het voelt warm en vertrouwd. En psychologisch gezien is dat ontzettend slim. Hoe bedoel je? Nou, het haalt DNA onmiddellijk uit die koude klinische sfeer van de wetenschap. Ja, dat steriele. En het plaatst het in de warme, vertrouwde omgeving van de keuken. Een abstract, onzichtbaar concept wordt ineens iets tastbaars en cultureels. DNA is niet langer een code. Het is een verzameling familierecepten. Precies. Die van generatie op generatie wordt doorgegeven. Vanuit didactisch oogpunt is die emotionele connectie echt goud waard. En vanuit dat kookboek bouwen ze het verder op. De letters in het recept zijn dan de stikstofbazen A, T, C en G met hun vaste koppels. Juist. En de ingrediënten zijn dan de bouwstenen, een nucleotide, dat bestaat uit desoxyribosose en een fosfaatgroep, plus zo'n stikstofbase. Het bouwt heel logisch op. Maar hoe maken ze dan de stap van een recept naar een daadwerkelijke eigenschap, zoals, ik noem maar wat, oogkleur? Ah, dat is de volgende slimme zet. Ze introduceren de begrippen gem, een specifiek recept voor één eigenschap, en een allel. En een allel kun je zien als een variatie op dat recept. Een variant. Ja. En hier komt weer die lokale verankering. Het voorbeeld dat ze gebruiken is niet het standaard schoolvoorbeeld van erwten, Nee. maar van mango's. Ze stellen de vraag, waarom smaken niet alle mango's hetzelfde? Waarom is de ene zoet en de andere een beetje zuur? Ja. Het antwoord is, ze hebben verschillende allellen. Verschillende variaties op het mango-recept. Brullend en steil haar op Curaçao, dat komt ook door verschillende allelen. Het is dus geen abstract verhaal meer. Nee. Je ziet de principes van genetica letterlijk om je heen lopen. Het wordt van jou. En dat is de sleutel. Het impliciete signaal is, wetenschap is geen buitenlands importproduct. De wetten van de genetica zijn net zo geldig en observeerbaar tussen de mangobomen en op de straten van Willemstad als in een lab in zeg Cambridge. Dat verandert de hele verhouding tot het onderwerp, ja? Absoluut. Oké, ik snap het idee van het receptenboek, het genotype. Maar een recept kan op verschillende manieren uitpakken, toch? Afhankelijk van de oven of de kok. Hoe behandelt het materiaal die wisselwerking tussen het genetische plan en het uiteindelijke resultaat? Ah, je stipt een cruciaal punt aan. Dit is waar het onderscheid tussen genotype, de genetische code die je dus hebt, en fenotype, de waarneembare eigenschappen die je ziet, wordt geïntroduceerd.
Oké. En juist hier is de tropische context zo ontzettend relevant en krachtig. De bronnen benadrukken direct de enorme invloed van milieufactoren. Ja, de voorbeelden die ze daarvoor gebruiken zijn zo treffend. Het eerste is de zon. Je huid wordt donkerder als je veel in de zon bent. Logisch. Je fenotype verandert, je krijgt meer pigment, maar je DNA, je genotype verandert natuurlijk niet. Ik kan me voorstellen dat dit voor iedereen daar onmiddellijk herkenbaar is. Absoluut. En een ander voorbeeld is het effect van de zee. Je haar wordt droog, broos, misschien wat lichter van kleur door het zoute zeewater en de felle zon. Ook een verandering in je fenotype. Precies, veroorzaakt door de omgeving. Het materiaal geeft hier een specifieke term voor. Modificaties. En de kernboodschap is dat dit niet erfelijke veranderingen zijn. Dus om het voor mezelf even scherp te krijgen, mijn door de zon gebruinde huid is een modificatie. Juist. Mijn lichaam past zich aan, maar die aanpassing zit niet in mijn receptenboek. Dus als ik een kind zou krijgen, wordt hij niet met een kleurtje geboren omdat ik toevallig veel op het strand heb gelegen. Exact. Je hebt de kern te pakken. Het genotype blijft onveranderd. Dit onderscheid is fundamenteel om te begrijpen wat erfelijkheid is en wat niet. Het beantwoordt de vraag waarom sommige dingen worden doorgegeven en andere niet. Oké, dus als die modificaties niet worden doorgegeven, hoe werkt het dan wel? Ik zie hier in de documenten de Punnett-vierkanten verschijnen. Dat voelt altijd een beetje, als wiskunde, met al die letters. Haha, ja. Hoe maken ze dit lokaal en toegankelijk? Nou, ze doen dat door de basisregels eerst weer te koppelen aan een tastbaar lokaal voorbeeld. Voordat ze met die vierkanten beginnen, leggen ze de begrippen uit. Homozygoot, wanneer je twee dezelfde allelen hebt voor een eigenschap, zoals AA of AA. Twee dezelfde. En heterozygoot, met twee verschillende allelen. AA. De vergelijking die ze maken is met papayabomen. Een boom die homozygoot dominant is, geeft altijd grote papaya's. Een boom die homozygoot recessief is, geeft kleine. Dat is al een stuk beeldender dan de gebruikelijke voorbeelden. En wat gebeurt er dan bij een heterozygote boom? Dan komt het concept van dominantie om de hoek kijken. Het dominante allel wint in het fenotype. Dus een heterozygote boom zal, net als de homozygote dominante, grote papaya's geven. Oké. Het recept voor kleine papaya's is er wel, maar je proeft het niet, zeg maar. Die logica van dominant en recessief is de motor achter die Punnett-vierkanten. En dan komt die vertaalslag die je noemde. Ja, dit vind ik dus geweldig. Naast de standaardvoorbeelden met cavia's stellen ze voor: analyseer eens een kruising tussen twee geiten op bandanenbouw met verschillende haarlengtes. Precies. Dan wordt het ineens een puzzel die zich afspeelt in je eigen omgeving, met dieren die je kent. Ja, het is geen abstracte oefening meer. Het wordt een relevant, bijna praktisch vraagstuk. En de principes die je leert door de haarlengte van die geiten te voorspellen, zijn exact dezelfde principes die je nodig hebt voor het volgende hoofdstuk. Stamboomanalyse. Oké. En daarmee kun je eigenschappen en helaas soms ook erfelijke aandoeningen door generaties van een menselijke familie volgen. Alles bouwt logisch op elkaar voort en steeds weer verankerd in die lokale realiteit. Die basisregels zijn helder, maar genetica staat natuurlijk ook bekend om de complexe uitzonderingen die de boel interessant maken. Duikt het lesmateriaal daar ook in of houden ze het bij de basis? Oh, zeker wel. Ze schuwen de complexiteit niet, maar ze benaderen die op dezelfde manier. Met heldere, treffende analogieën. Oké. Een perfect voorbeeld is de uitleg van X-chromosomale overerving, die ingaat op de vraag waarom sommige aandoeningen, zoals kleurenblindheid, veel vaker bij mannen voorkomen. Ja, die analogie moet ik even voorlezen, die is te goed. Het materiaal legt het zo uit: als een jongen maar 1 X-chromosoom heeft, is het alsof hij maar 1 slipper heeft. Als die kapot is, is hij klaar. Precies. Een meisje heeft 2 X-chromosomen, dus 2 slippers. Als er eentje kapot is, heeft ze nog een reserve. Dat is toch geniaal? Het is een perfecte metafoor. Het maakt een complex biologisch mechanisme, het ontbreken van een compenserend allel op het Y-chromosoom, in 1 klap intuïtief. Ja. Een vrouw kan draagster zijn van een recessief allel op 1 X-chromosoom, zonder er zelf last van te hebben, dankzij haar reserveslipper. Een man heeft die luxe niet. Het is een pakkend beeld, absoluut. Maar loopt het niet het risico te simpel te zijn?
Kan een leerling hierdoor misschien de onderliggende biologie verkeerd begrijpen omdat de metafoor zo dominant is? Dat is een terechte, kritische vraag. En ik denk dat de makers van dit materiaal dat ook wel onderkennen. De analogie is de deur, niet het hele huis. Een startpunt. Precies. Het is bedoeld om de drempel te verlagen en een fundamenteel begrip te kweken. Zodra die intuïtie er is, mannen hebben geen backup, kun je de technische details toevoegen. De documenten doen dat ook, met kruisschema's van fruitvliegjes die de overerving van rode of witte ogen laten zien, gekoppeld aan het X-chromosoom. Oké, dus de slipper is de kapstok waar je de wetenschappelijke kennis aan ophangt. Precies. Duidelijk. En welke complexiteiten behandelen ze nog meer? Ik zag een hele lijst voorbij komen. Klopt. En hier moeten we even de tijd voor nemen, want het gaat snel. Ze behandelen bijvoorbeeld chromosomale afwijkingen. Situaties waarin er een heel chromosoom te veel of te weinig is. Oké. Het bekendste voorbeeld dat ze noemen is het syndroom van Down, ofwel trisomie 21. Trisomie betekent dat er van een bepaald chromosoom, in dit geval nummer 21, niet 2, maar 3 kopieën aanwezig zijn in elke cel. Eentje te veel. Ja, en dat ene extra hoofdstuk in het receptenboek heeft een enorme cascade aan gevolgen voor de ontwikkeling. En dat is iets wat ze dan ook weer kunnen koppelen aan mensen die studenten misschien kennen in hun eigen gemeenschap. Waardoor het van een abstract nummer, trisomie 21, weer een menselijke realiteit wordt. Precies. En een ander fascinerend concept dat ze introduceren zijn de letale allelen. Dit vond je zelf ook al zo contra-intuïtief, zei je? Ja, leg dat eens uit. Het idee dat een bepaalde combinatie van genen betekent dat een embryo het niet overleeft, dat is best heftig. Hoe illustreren ze dat? Ze gebruiken het voorbeeld van een bepaald kattenras waarbij het homozygote dominante genotype MM dodelijk is. De embryo's met die combinatie sterven al vroeg in de ontwikkeling. Oké. Het gevolg is dat je, als je naar de geboren kittens kijkt, een verstoorde verhouding ziet. Volgens de standaardregels van Mendel zou je bij een kruising van 2 heterozygote MM-katten een 1-2-1 verhouding verwachten van MM, MM en MM. Ja. Maar omdat de MM-kittens nooit worden geboren, is de verhouding onder de levende nakomelingen ineens 2-1. 2 MM voor elke MM. Wauw. Het is een genetische puzzel met een onzichtbaar ontbrekend stukje. Dat verandert de uitkomst volledig. En het laatste speciale geval dat ze behandelen is de ultieme nature versus nurture testcase. Tweelingen. Inderdaad. Ze leggen het verschil uit tussen één-eigen tweelingen, die uit 1 bevruchte eicel ontstaan en dus een identiek genotype hebben. Hetzelfde DNA? En 2-eiige tweelingen, die uit 2 aparte eicellen komen en genetisch net zoveel op elkaar lijken als normale broers en zussen. En hier komt die eerdere discussie over genotype en fenotype prachtig terug. Hoe dan? Nou, één-eiige tweelingen zijn het perfecte natuurlijke experiment. Als je een één-eigen tweeling hebt die gescheiden van elkaar opgroeit, in totaal verschillende milieus, dan kun je de invloed van de omgeving op het fenotype isoleren. Ah ja, natuurlijk. Ze hebben exact hetzelfde genetische receptenboek. Dus alle verschillen die je tussen hen ziet in gezondheid, gedrag, uiterlijk, moeten wel door omgevingsfactoren komen. Het verbindt alle eerdere concepten. Oké, dus als we dit allemaal overzien. We zijn begonnen met een kookboek. Via geiten op bandaboe en kapotte slippers zijn we beland bij deze complexe, speciale gevallen. Als we uitzoomen, wat vertelt dit ons dan? We stelden aan het begin de vraag, werkt deze aanpak? Ik denk dat het antwoord een volmondig ja is. Maar misschien om een diepere reden dan je zou denken. Ja, de analogieën maken het makkelijker te begrijpen. Zeker. Maar wat hier echt gebeurt is iets fundamentelers. Dit is een vorm van, als je het zo wilt noemen, het dekoloniseren van de wetenschap. Het haalt de wetenschap uit een vermeend neutraal westers kader en laat zien dat de principes universeel zijn. Wat bedoel je precies met dekoloniseren in deze context? Nou, het zegt tegen een leerling op Curaçao: je hoeft niet naar een boek over erwtenplanten van een Oostenrijkse monnik uit de 19e eeuw te kijken om erfelijkheid te begrijpen. Nee. Je kunt kijken naar je eigen haar, naar de mango's in je tuin, naar de geiten in de koenoekoe. Het maakt de wetenschap relevant. Ja, maar het doet meer. Het geeft ook eigenaarschap. Eigenaarschap. Ja,
Het versterkt de gedachte dat wetenschappelijke nieuwsgierigheid en observatie ook tot jouw wereld, jouw cultuur en jouw identiteit behoren. En die verschuiving in perspectief is, denk ik, veel krachtiger dan zomaar een goede metafoor. Dus het antwoord op de vraag waarom moet ik dit weten wordt gegeven zonder dat de vraag gesteld hoeft te worden. Het zit gewoon ingebakken in elk voorbeeld. Precies. Je hebt ons dit materiaal gegeven om genetica beter te begrijpen. En dat is zeker gelukt. Maar het laat me achter met een grotere, meer uitdagende gedachte om mee te nemen. En die is? Deze aanpak voelt niet alleen als een model voor het onderwijzen van genetica op de Antillen. Het voelt als een model voor onderwijs, punt. Het roept de vraag op, welke andere complexe onderwerpen, van economie tot filosofie, zouden we compleet anders zien en beter begrijpen als ze stelselmatig werden uitgelegd met voorbeelden uit onze eigen directe leefwereld. Goeie vraag. Of dat nu in de Cariben is, in de polder of waar dan ook ter wereld. Misschien is de grootste les hier niet hoe DNA werkt, maar hoe leren werkt. Danke pa escucharnos podcast de education. Ta un placer pa nos disirbibo, die manera aqui. Si bota in regresade en un tema of topico, laganos sa, in nosta producie sakipabo. Thank you for listening to our podcast for education. Call us if you want more topics. A production of I and Pursi Sicilia. Practical Education.